Well, Marius, vandaag September de 10e, hier bij Strukland, dat is veel voor 5 morgens. En vandaag wel we wat merken, wat zich naam zipplen onion rings. We doen de zipplen en schelven snijden en dan doen we die weer een dicht dokken en dan een broodkruimels. Of 3 keukenkruimels. Ik weet niet wat iemand gemerkt. En vandaag had een zin der schon hammer. Wat leg je door gaan, bloß voor jullie. En we gaan, nu wat je bezig wordt met gemerkt. Dankzij. Oké, dan wordt je bezig wat we brauchen. We brauchen een koffel club soda. Dat is een beetje carbonated water. Dat is een water wat een beetje een gas heeft. Club soda. Dat kan je am Stück hebben. Hier hebben we dan een halve koffel meel. Viertel koffel, so wat ze namen, cornstarch oder maizena. Dat is een versterkingsmeel, weil je moet schmond haben, dat je zo'n pulverstok maakt. Dat is met das karamel, und dann wird dicker mehr. Hier haben wir dann Eetschockenpulver, 2 Eetlepel von dort. Und hier haben wir dann Panko Brotkruimels, weil die kann ein Stück kriegen, kauft die. Die kann je brauchen zum Camarones, das Shrimp. Aandokken, heine aandokken, ergens wat, om de broden schmeckt sehr schön. Dat is met zo'n grove broodkruimels. En wij dat niet hebben, ik wil vandaag nog proben, dan doen we met 3 keuken, waar we de simpel color stopproben aan te dokken, moet zijn wat dat schmeckt. En hier heb ik nog een klein beetje rode peper, die ik die dan nog maken, daar heb ik dan een simpel, die we dan nu abschneiden. So, dat is wat we hier dan hebben. En ik wil je nog helemaal hier een klein beetje dit wezen. Daar kan je dat zijn. Een halve koffel meel. Viertel koffel cornstarch, dat is een kornmeel, en 1 koffel club soda. Dan zijn een panko broodkruimels, een beetje zout, veel schiet aan blijven. Dan een sippel, een eetschockenpulver, 2 eetlepel van die. En cayenne peper, rode peper. So, dat is wat we nu brauchen willen. Dankzij. Dan wat we dan doen, is dan nemen we dat meel, dat hier zijn aan. Dan dat cornstarch, dat kornmeel. Dat hier alles dit aan. En dan dat eetschockenpulver, dat is een beetje een groove. En dan doen we een koffel zo'n club soda doormank. Dan merken we die. En dan hier doen we nog een zeer kleine beetje zo'n rode peper. Die is een beetje aan de stukken ziet. Dat wordt niet te veel, dus is dat. Wat mensen eten kunnen. Voor zo'n wat ik zipplen leggen, die kan je dan van dit wegblijven. Maar ik heb gisteren maar een tante gezien, ja man, die lijkt niks zipplen. Die wordt amakkelijk van mensen van zipplen reden lijken zo. Die kan je dan wat anders eten. Dat is ja immer wat anders. Maar dan een klein beetje zout. Ja, niet te veel. Ik kan maar even nu zout. Dan doen we de klap soda maken, dan merken we meel. En dan hebben we vaartheid merken in broden daar. En ik wil je nog wijzen, hier heb ik de zipplen alle 2 sneden, die maken verscheur. Ze staat een gouden viertel zaal en dan bruid zijn color schmerken en dan ze staat en dan werden we de aandokken en dan werden we de broden. Dan zijn we dat smaakt zeer schijn. Oké, den tijd wordt we dat vaart abhärten, nu 360 Grad. Dan nemen we en dan dat club soda hier maakt, een koffel. Hier maakt dit hier. En dan nemen we zo'n ding als dit bij zo'n haan. En dan doen we dat tegen hier. Zij van tegen hier. En dan kijk je maar uit. Bij dat zo'n club soda is. Dat je zo'n water wat zo gas heeft. Dat schuimt zo zeer fijn. Bitte zwei dan wird het van dik meer. Ja, wobei zeer fijn dicht. Zum zipplen aandokken. Ja, dat zeer fijn tegen hier. Dat laat nu vielleicht nog smaterig. Maar wat het vaartheid is. Dat wordt 5 minuten en zo dieren vielleicht. Dat schuurt niet van de deeg 5 à 10 minuten zetten dat. En dan kijk je maar dat gaat over zeer fijne deeg, zeer fijne. En dan gaan we de zippelring aandokken. En dan broden en ik wil zeggen, die zijn zo knusperig en zo crispy. Schijn blauws, gruwelijk schijn. Die hebben we al gehad. En voor zo'n mensen wat de zippelen leggen, die zijn smaken zeer schijn. Ja. Die kan je dan, zoals ik zei, bij de klaps toe eten. Ergens voor. Ja, nu wordt het zetten laten zo lang, wat het vaartheid is.
En dan werden we de brood en dan werden we de smaken. Dankeschön. Oké, dan werden we afhangen. Dan nemen we deze zipplen. Dan doen we met deze gafel en hier is dit. En oh, kijk maar, nu is dit deeg was heel fijn. En dan nemen we die in. En dan doen we den hier neer. En dan nemen we andere gafelen. Deze, en dan doen we den dit een beetje beschermen. Ganz en klar, nu kijk hem al. Met deze kruimels. En dan doen we den hier am vaten. Nu kijk hem al. Wow. Oh, yes. Let wat zij fan doen. Vaart weer niet 360 graden heet. En dan werden we die broden met de fijnbril zijn bij zitten en dan werden we moeten smaken. Nu kijkt u maar wat het in zit. Dan doen we den hier zitten opleggen en laten we den door een kliepastje afleggen. En dan doen we de nächste. Dan de nächste dan allein. De brood niet alles is staat. Kijkt u maar dat hier hebben we nog een ruit. Dan we den door aan. Dus staat waar de alle bruin brood. Dan wil ik je laten weten wat die smaken. Dankjewel. Oké, deze hebben we met 3 kurken, eierdok, de kruimels. Dan kan je zien, de kruimels zijn niet te fijn. Deze hebben we dan met de panko kruimels. Ik ga die een beetje bruin gebruiken, maar nu hoor je hem al. Die zijn zo rijk, nu willen we die moeten smaken. Oké, dan willen we die moeten smaken. Dit zijn die wat ik ga aan 3 kurken kruimels eierdok. Dit zijn die wat ik ga met zijn panko kruimels eierdok. En nu wil ik die moeten smaken. Dus ik ga maar zeggen, we dankbaar zijn voor wat God ons gezegend heeft. Dat we alle dag te eten hebben. Viele mensen hebben niet en we hebben. En dus ben ik zeer dankbaar voor. So, nu wil ik deze moeten smaken. Dit zijn met de panko fries, panko kruimels. Oh, ik vind een klein beetje meer zout. Ik leg er niet zo direct zout om afhang. Dit alleen is een multi. Nou, dat is nu klaar. Zoals het maar is. Ik eet het nu al. Ik zal het niet klaar 5 stunden gelaten. Ik kan er nog niet slopen. Wat wordt er beslegen en sneden door aan. En nu wil ik deze. Dat zijn die van 3 kurken. Hey, Doc, waar je niet zo'n panko kruimels als dit hebben. Dan nemen we dan de 3 kurken en dokken. Doe moet je aan denken, die zijn al zaltig. En dan braucht je niet zoveel zout te maken. Ach, doe je wilt. Smaakt de meest krakse schijner, vielleicht nog schijner. En als we 3 kurken in huis hebben, dan braucht je die. Dat smaakt ook schijn. Ja, maar je niks in broodschrijmels als dit hebben, dat is geen trouwel. Bloos 3 kurken nemen. En deze staat aan dokken. Oh, maar deze is nog maar één. Merkt die op. Smaakt bloos zeer schijn, zeer schijn. Kan zijn. Zoek die gelijkenis als zeer echt al.